Ik heb gekozen om bondscoach van Nacho te worden om een aantal redenen. Eén reden is, ik ken de potentie van de spelers die we hebben. En ik weet waar we naartoe kunnen gaan. En als ik die dingen bij elkaar zet, als talenten, dus op grote toneel kunnen komen, komt het land ook op een hoger toneel. En als het land op een hoger toneel komt, dan heeft dat ook natuurlijk voordelen voor iedereen in het land zelf. Dus voor mij is die missie niet alleen voor het voetballen geweest, maar gewoon voor het hele plaatje van Suriname. En als we trots kunnen zijn op een land, ja, dat is voor mij het allerbelangrijkste. Zonder vaderlandsgevoel had ik dit niet kunnen doen. Het is natuurlijk heel belangrijk dat je een goed gevoel bij hebt. Hè. Voor het geld hoef ik het niet te doen, want het geld kan je dus meerdere malen, vele malen meer verdienen in Europa. Maar dit is dus echt een stuk vaderlandsliefde. Wat ik wel jammer vond is natuurlijk de wedstrijd die we hebben gespeeld met Nacho, is dat er geen publiek aanwezig was. Het enige wat we wel hadden was het gevoel wat we meenemen, de eerste wedstrijd. Met profs vanuit Europa, vanuit de wereld eigenlijk. En dat is een speciaal gevoel geweest, vooral de eerste momenten. En alle wedstrijden zijn een speciaal gevoel, maar die eerste, dat het volkslied wordt gespeeld en je vertegenwoordigt je land, dat is het mooiste wat er is. Om dat gevoel te beschrijven is best moeilijk. Want er zijn zoveel gevoelens die door je heen gaan. Emoties die met je meespelen als je dat wil. Dat het heel moeilijk is te beschrijven. Maar om maar een voorbeeld te geven, ik heb kampioenschappen meegemaakt met Ajax, met Feyenoord. Ik heb prijzen gewonnen. Grote stadions gevoetbald, 50.000, 60.000 man. Elke week in het stadion. En het gevoel om met Suriname hier op een klein publiek, een klein stadionnetje, je te kunnen plaatsen voor een Gold Cup als land, heeft nog meer impact op me gehad dan al die grote stadions die ik heb meegemaakt. Ik denk in elk land, als je praat over vaderlandsgevoel, elk land heeft daarmee te maken. Elk land is blij om die vlag uit te dragen van het land. Als je bijvoorbeeld kijkt naar Koninginnedag in Nederland is alles oranje. Als je kijkt als Nederland voor het WK gaat, is alles oranje. Als je kijkt naar het EK, alles oranje. Alles is maar om vaderlandliefde toe te juichen. Vinden ze elk moment om daar iets mee te doen. Elk land is dat. In Suriname is het precies hetzelfde. Wij hebben ons voor de Gold Cup geplaatst. We voelen ook de energie wat er heeft teweeggebracht. Hè. We zijn nu op het hoogste toernooi, hoogste van het voetballen. Voetbal is de grootste sport in de wereld. Miljarden mensen kijken naar ons. En voor het eerst zie je ook op ESPN in Amerika, CNN, dat Suriname wordt genoemd. En de manier hoe we worden genoemd. En de interviews die ik heb afgelegd in die landen. Vanuit Mexico, Guatemala, noem maar op, van welk land dan ook. De vragen die ze me stellen. Waar ligt Suriname? Waarom moeten wij naar Suriname komen? Wat is er mooi uit Suriname? Waar komen jullie vandaan? Want ze begrijpen niet dat we zo goed hebben gepresteerd. Als klein landje. En dat natuurlijk is voor het land als Suriname onbetaalbaar. Ons op de kaart kan zetten, even al gedaan, maar nog meer op de kaart kan zetten. Zodat het uiteindelijk Suriname als marketing groter in de wereld komt te staan.